Het wie toonsdioen topdrukte op strooisteunpunt Dokkum. 8 vrachtwijnen en een aantal pick-ups kwamen in actie om de dieken en de fietspaden te voorzien van zout. De diektemperatuur schommelde om en nabij de 0 graden en met het pak sneeuw wat er naar beneden kwam, waren het tijd voor actie. Nou, de eerste loopt die door de hele provincie. Het is nog toonsdioen. We strooien ongeveer 24 gram de kantometers. Maar we denken dat we daarmee eigenlijk de hele nacht wel terug kunnen. We houden vanzelf het waar in de gaten. De verwachting is dat het tot rond een uur of 12, misschien 1 wat zo'n seizoen trots naar hem bloot. Ja, en dan krijg je wat door de temperatuur. Hoeveel verkeer hebben we gewoon? Want we hebben verkeer nodig om het zout goed in te rijden. En dan kind samenwerken dat de collega's er vannacht even toch een op uitmaken om even te checken van ja, kind zou of moet er toch manier betiet voor de maanspits toch nog een keer onderstrooid worden. Want hoeveel zout word je nou ongeveer in zo'n ronde broekt? Nou, ik denk dat we nu in deze ronde, we strooien wat extra. Het is net droog op het dik. Dus we doen nu, 24 gram ongeveer de kantometer. En dan gaat hier uw dakken bij ongeveer een 30 ton terug maar rekenen. Is dat nou een soort? Ja, dat is wel een soort. In verhouding, we strooien wel 20 gram of 15 gram, zeg maar, als het gewoon glad is. Maar omdat het nou sneeuw is, het is papperig, net een soort verkeer. Maar er wil genoeg zout houden om het werk te doen, zeg maar. Ook voor de chauffeurs is dit een van de weinige keren dat ze eind maart vanwege sneeuwval nog op een paard matten. En dat zoutstrooien is toch wel wat oors als een gewone vracht. Met zoutstrooien maar altijd een beetje om te denken van is het glad of is het net glad en meer maar een beetje rustig aan. Ja. En als meestal maar bijlezen ben je wel aan de gang. En dus dan mag je altijd wel een beetje om te denken. En zou dit nou de laatste strooironde wezen van dit strooiseizoen? Ik ga het waar net in de hand natuurlijk, maar als het in april nog een keer maar dan doen we het nog een keer. We zijn er klaar voor. Er lijkt nog een zout, de vaart is op peil. Dus ik kan samen in april nog een keer wezen. Maar ja, ik ben eigenlijk wel een meid daar.